zijn we weer. We zijn bij de koning van Engeland. We gaan weer eens bij Thijs kijken. Hoi Thijs. Gemma. Hoi. Hey, kom binnen. Graag. Daar zijn we weer Thijs. Deze keer mochten we voor een ander gerecht komen, begreep ik. Wat ga je nu maken? Ja, de vorige keer was het heel exotisch en deze keer gaan we meer naar de Spaanse kust. Dus minder exotisch, maar wel iets verder van huis. We hebben octopus. En octopus is, dat eet je niet zoveel in Nederland. Dat kan je ook niet zoveel vinden. Is het toch inktvis? Nee, het is niet hetzelfde. Nee, een inktvis is meer zo'n pijl-inktvis. Ja. En een octopus is natuurlijk met die 8 flinke poten en die blobbige gezicht. Ja. Heel intelligent beest. Maar het is ook best wel een lastig beest om voor te bereiden. Als je hem heel snel bereidt, dan kan het. Maar alles tussen heel snel en heel lang is heel taai. Oh ja, dat is niet lekker. Nee. Ja, dus of je moet het heel lang en wat is dan garen. heel lang? Ja, een uur of 4 wel. Echt alleen met de pincetten gewoon in kan zitten zonder dat je eigenlijk weerstand voelt. Octopus dus. En die gaan we op zijn Aziatisch garen, tempura, op zijn Japans eigenlijk. Lekker. Ja. Het is een heel luchtig, kruidig beslag. Daar hebben we wat tomatenpoeder in gedaan. Tomatenpoeder hebben we ook hier in het potje zitten. Het is eigenlijk gewoon paprika was. Nee, het zijn tomatenpoeder. Het is poeder van allemaal gedroogde schillen van tomaat. Ja. Heel geconcentreerd, maar heel erg fris. Het is niet tomaten-ketchup-achtig van smaak. Maar je krijgt wel echt tomatensmaak. Ja, zeker. Echt tomatensmaak. Eigenlijk alsof je tomatensap... Tomatensap is eigenlijk het beste wat er een beetje in de buurt komt. Ja. Dat krokant, half warm voorgerecht is eigenlijk. En die gaan we opmaken met verschillende crèmes en mayonaise. Tenminste, eigenlijk, we hebben een labne gemaakt. En een labne is een yoghurt, eigenlijk een soort tzatziki. Waar een yoghurt op zijn Libanees. Dus wat groene kruiden zitten erdoor en wat zout. Is toch uitgelekte yoghurt? Ook uitgelekte yoghurt, ja. Dus extra stevig te maken. Ja. Je kan ook gewoon Griekse yoghurt gebruiken. Dat is eigenlijk ook al een beetje uitgelekte yoghurt. We hebben een mayonaise gemaakt van yuzu, want er zit ook een beetje aparte citrusvruchten zitten hierbij. En yuzu, ik heb het vaker gehoord, maar wat is yuzu eigenlijk? Ja. Yuzu, ik durf het niet met 100% zekerheid te zeggen, maar yuzu is denk ik toch wel de meest kostbare citrusvrucht ter wereld. Het ziet er niet uit als een perfecte citroen eigenlijk, maar het is een beetje een gerimpelde citroen. Er zit weinig sap in, maar het sap is juist zo kostbaar. Qua smaak zit het een beetje tussen limoen en mandarijn in. Dus heel geconcentreerd sap misschien. Heel aromatisch, heel geconcentreerd sap inderdaad. Zeker de schil kan je ook veel gebruiken. En je ziet ook veel in cosmetica terugkomen, in luchtjes, in geuren. Oh. Daar hebben we een mayonaise van gemaakt. Heel erg fris dus. Ja. En aan deze kant hebben we Buddha Hands en Buddha Fingers. Is ook een beetje dezelfde naam. En dat is misschien wel de meest gekke citrussoort die er is. Het is een citroenvariant. Het is een gele citroen. En die hebben allemaal vingers. Oh, het is een citroen. Ja. Ik vind het erg op gember lijken. Ja, het lijkt er ook wel op. Maar het is een citroen die eigenlijk geen sap heeft. Het is puur wit vlees wat erin zit. Nou. Maar wel een citrussmaak. Zeker een citrussmaak. De schil zit heel veel smaak in. Rauw kan je het eigenlijk bijna niet eten. Wat we hebben gedaan, we hebben het flinterdun gesneden en dan gemarineerd in zoetzuur. En dan kan je het wel weer eten. Dus heel veel... we gaan even een uitstapje maken naar citrus en ook een beetje naar Spanje. Dus, wat doen we? Is die tentakel. Die moet je... Die pakken we even door de bloem. Hij zal wat zacht, even door de bloem. Zorg dat die allemaal ook even in die zuignapjes. Ik zie dan nog een kale plek. Dan het grootste deel pakken we er even af. Een tetje geven. En dan onderdompelen. In het tempura beslag. Ja, dat is een stevig beslag. Stevig beslag, ja. En je paneert dat 1 keer of 2 keer? Net als bij kroketten 2 keer? Bij kroketten is het inderdaad 2 keer. Alleen dit is zo'n vast bestanddeel, dat gaat eigenlijk niet... Ja, bij een kroket kan het natuurlijk uitlopen als je het niet goed paneert. Maar bij deze is dat niet nodig. En dit gaan we frituren.
Thijs, als jij kookt, waar haal je je spullen vandaan? Je producten? Ja, goede vraag. Ik ga niet elke dag naar de supermarkt. Daar zijn de tijd niet, daar heb ik niet genoeg tijd voor. Nee, wat ik het leukste vind eigenlijk is om de juiste leveranciers uit te zoeken die mij ook weer inspiratie geven. Dus leveranciers met een groot assortiment, voornamelijk op seizoensgerichtheid werken. En ja, dat zijn online leveranciers die echt werken ook voor heel de horeca. En heel de horeca in Nederland in ieder geval. Dus er zijn ook leveranciers ver weg? Ver weg? Ja, gewoon die worden vanuit Centraal Nederland worden die aangestuurd, bij wijze van spreken. Ik heb ook wel gewoon leveranciers, bijvoorbeeld vis, ja, dat moet je natuurlijk niet uit Amsterdam gaan halen. Nee, dat moet je vers uit de buurt hebben. Dat moet ik vers uit de buurt hebben, dus dat komt allemaal uit Ierseke. En eigenlijk gewoon vanuit de boot komt het meteen naar mij toe. Dus dat is zo vers mogelijk en zo breed mogelijk assortiment. Dat zorgt voor ook weer creativiteit en inspiratie natuurlijk. Ja. En heb je ook leveranciers echt heel dichtbij, heel lokaal? Zeker. Uit Grauw bijvoorbeeld komt de gebroeders Steijaert van de ZVL friet. Die maken echt van die hele mooie frieten, die dikke met schil. Ja. En voorgebakken al, dat is echt een heel mooi product. En ons brood komt uit Kloosterzanden van de bakkerij Goossen. Hey Bas. Hey Thijs. Ja, kijk. Alles goed? Lekker brood aan het bakken? Ja, altijd. Goed zo. Hey, ik kom een brood halen. Een grote restaurantbrood. Dat dacht ik al, ja. Ik heb ze net uit de oven gehaald. Kijk, Super. Die speldbroden. Mooi bruin brood. Maar het is niet helemaal bruin, hè? Het is speld heb je voor ons gemaakt. Ja, hè? het is een beetje een allesvriend. Ik dacht dat is niet een beetje tussen wit en bruin in. Nee. Lichte vezel erdoor. Dus, tof. Een beetje afgewerkt met de grove speldvlokken. Ja, super. Een beetje gesneden. En het past dat goed is in je oventje. Ja, want het is speld, het is wat voller van smaak. Dat vult ook wat makkelijker. Puur witbrood zou heel makkelijk weg te... Ja, het zal ook iets licht zijn en misschien een beetje saai. Ja, zeker. We willen iets anders maken, dus vandaar dit product. Er zit ook een heel klein beetje deze melk aan toegevoegd. Tof. Gewoon puur voor de smaak. Ja. Een soort de bouillon van de soep, zeg maar. Hey, maar smaak, hoe lang doe je dit eigenlijk al? Je bent al heel lang bezig, hè? Ja, klopt. Ik ben heel lang bezig. Ik doe nu 10, 12 jaar, denk ik. Echt in het familiebedrijf? Ja, mijn vader heeft een bakkerij. Ja. Tenminste, daar is hij ook nog een eigen van. Zeker. En toen ben ik, eerst moest ik iets anders doen op school. Omdat hij raadde het af. Hij zei, je gaat geen bakker worden, je gaat iets anders doen. Toen heb ik eerst nog metaalopleiding op middelbare school gedaan. Toen dacht ik... Je kwam er al heel snel achter dat er niks was. Ja, ik vond het ook wel leuk hoor. Maar ik dacht, die bakkerij, dat spreekt me toch wel. Dat longt wel. Ja. En je hebt wel veel wedstrijden mee gedaan? Ja, daarna ben ik naar school gegaan in Middelburg en dan een beetje enthousiast gedaan. En dan is het overal een beetje stage gelopen en dan die wedstrijden al begonnen. En toen was ik helemaal verkocht. Helemaal verkocht. Ja, prachtig vak. Ja. En s ochtends vroeg opstaan. Ja. S'avonds vroeg naar bed. Ja. Het is nog altijd hetzelfde. Ja, en 's middags ook even slapen, dus ik had me een beetje breken, ook een beetje gezellig thuis, zeg maar. Dus dat is ook wel belangrijk, maar ik kan het zo heel goed combineren en voor mij heel prima. Een jonge vader, dus het is misschien lastig te combineren of valt het wel mee? Nee, het gaat goed. Ja. Als hij begint te huilen, dan ga ik naar mijn werk, dus dat komt mij helemaal goed uit. Twee perfecte banen die erop aansluiten. Ja. Nee, super. Je hebt ook nog hamburgerbroodjes voor mij, hè? Ja, klopt. Klopt. Ik heb hier de hamburgerbroodjes voor je gemaakt. Ja, tof. Voor je burgertje. Mooie ronde vorm. Brioche. Ja. Maar niet helemaal, hè? Tenminste, het is brioche, maar het is een afleiding van iets wat je normaal deed. Klopt. Ik heb eigenlijk mijn witte koeken, zeg maar, de broodjesdeeg die wij bij ons op het werk draaien. Die hebben we iets aangepast, iets verrijkt met boter. En dan eigen soort van gemaakt. Dat past perfect bij je hamburger, hoop ik. Wat wel belangrijk is bij een hamburgerbroodje, vind ik in ieder geval, ik denk dat jij er mee eens bent, is dat ze niet te hard zijn, dat ze niet te knapperig zijn, maar dat ze makkelijk... korte bite op. Korte bite, maar wel dat ze alle ingrediënten wel vasthouden natuurlijk, want valt alles ertussenuit. Het werkt perfect. Ja, en ik wil nog iets verder hebben over die wedstrijden, want je hebt er een paar keer aan meegedaan. Maar wat houdt het precies in? Je hebt een keer in Italië meegedaan, zag ik.
Ja, klopt. Ja, Ik ben begonnen eigenlijk met de Nederlandse kampioen te worden. En dan werd ik zo een beetje ontdekt door het boulangerie-team. Dat is een soort Nederlandse elftal, zo moet je het zien, van de bakkers. En daarbij ben ik dan met meerdere wedstrijden verzeild geraakt. Dus ik heb Europees kampioenschap gedaan en dan steeds wereldwijd. Zo heb je ook deze mooie koksbuis. Ja, die kreeg je erbij. Mooi verdiend. Ja, dat is leuk. Ja, dat deed je echt om... Ja, vooral voor de goede leerschool ook. Dan kan je zoveel mogelijk leren, dus dan kom je snel bij die wedstrijden natuurlijk aan. Zeker. Ja. En dan steeds tot het uiterste gaan eigenlijk. En dan, ik vind het gewoon leuk om nieuwe dingen te ontdekken, om nieuwe dingen te proberen. En dat kan wel heel goed bij wedstrijden. En wat houdt het precies? Is het zo snel mogelijk kunnen bakken of is het juist iets unieks weten te maken? Ja, een soort combinatie. We moeten echt een heel assortiment maken. We zijn ook met z'n drieën vaak. Dus eentje doet de sierstuk, eentje doet de koffiekoeken, zeg maar. Viennoiserie noemen ze dat dan. En ik doe het brood. En dan met z'n drieën maak je dan echt een heel winkelinterieur, zeg maar. Een hele toonbank vul je dan. Wat normaal misschien niet zo goed te verkopen zou worden, maar met zo'n wedstrijd... croissantjes, stokbroden, een beetje vaste dingen. Maar dan heb je ook weer daar de freestyle versie van. Ja, tof. Leuk. Ja, heel veel geleerd, denk ik. Ja, en dan laatst zijn we nog tweede geworden in Parijs. Dus weer het kampioenschap, dus dat is extra leuk. Al het werk niet voor niks geweest. Nee, want het is puur voor eer, denk ik. Hè? Het is niet eens van heel veel prijzengeld of wat dan vast. Nee, eigenlijk niet. Ja, je krijgt wel een soort naam dat je zeg maar, overal kan werken. Of banen krijgt bij bloemenleveranciers of zo. Ja. Maar ik wil lekker beginnen in Kloosterszand. Lekker Kloosterszand blijven. Ja, samen met mijn vrouw. Dus. En kindje. En kindje, ja. Nee, hartstikke leuk. Goed dat je dat doet. Ja. Klein beetje zout erop. Lekker. Nou, dit is dus de octopus, krokant en warm. Nou, dan hebben we die mayonaise. Yuzu mayonaise. Gaan we een beetje mooie dotjes erop maken. Ik gebruik nou yuzu mayonaise, maar dat kan natuurlijk ook gewoon met citroenmayonaise of wat dan ook. Maar iets fris is wel lekker waarschijnlijk. Iets fris is inderdaad wel lekker. Dan hebben we kleine chipjes gemaakt. Aardappeltjes, dun snijden. En die heb je zelf gemaakt? Ja. Enorm veel werk. Ik wou zeggen, dus kun je niet gewoon een zakje chips kopen? Ik heb dat bespaard. Ook dat inderdaad, ja. Het is omdat we een restaurant zijn, maar anders zou ik het zeker doen thuis. Gewoon een zakje chips in te kopen. Dus nou sla je er even met een hamer op, heb je ook kleine stukjes. Dan heb je ook kleine stukjes. Maar dan heb je niet zulke mooie ronde stukjes. Nee, en de reden dat ik dit heb gedaan is eigenlijk, ik wil eigenlijk een soort schubben creëren. Ah, dat is het idee. Ja. Lekkere schubben dan. Lekkere, krokante, extra krokante schubben. Het is natuurlijk een beetje krokant op krokant, maar toch. Dat kan nooit kwaad. Kan nooit kwaad. Nou, en dan hebben we die Buddha fingers, Buddha hand. Dat is eigenlijk de basis, of waar die eigenlijk aan de tak groeit. Dat zijn, dus dit is eigenlijk het, helemaal naar beneden. Dit is eigenlijk de basis. En je ziet al, dit zijn de uittakkingen en dat zijn allemaal van die vingers. Ja. En die vingers, dat zijn ook weer rondjes. Dus die gebruiken we ook weer als schubben. Ja. Zijn die Buddha vingers nou echt smaakmakers of is het meer decoratie? Nee, dit is wel echt een smaakmaker. Maar het is zo sterk van smaak dat je er ook echt niet te veel van moet gebruiken. Dus ik heb voor dit gerecht staat bij ons een maand op het menu. Nou, ik heb één zo'n Buddha hand en dat is meer dan genoeg voor de rest van het menu. Zijn die zo groot dan? Of, Nou, die zijn wel ongeveer 3 keer zo groot als een citroen, ja. Oh, dat is inderdaad behoorlijk. Dat zijn flinke jongens. Nou, dan doen we een beetje van de tomatenpoeder eroverheen. Om een beetje kleur te geven. Het is allemaal een beetje dezelfde kleur natuurlijk. En rode zorgt een beetje voor een grovere uiterlijk. Dat bedenk je ook allemaal zelf, hoe je dat nou precies opmaakt? Of heb je dat ooit geleerd? Of hoe gaat dat? Natuurlijk kijk je altijd een beetje naar inspiratie wat je ooit al hebt gedaan. Kijk je altijd tegenwoordig met social media zie je natuurlijk heel veel voorbij komen.
Maar het meeste werk ik door eigenlijk te denken waar wil ik deze maand eens een keer mee werken. En dat is eigenlijk het oogpunt vanaf daar beginnen we eigenlijk met een opmaak van een gerecht. En soms heb je het meteen, soms moet je 3 keer testen. Maar soms heb je het ook inderdaad meteen en dan stap je er ook niet meer vanaf. Ja. Eerste indruk is meestal ook het beste. Dat is waar. Nou, dan die yoghurt. Je hebt er nog iets in zitten in die yoghurt, zo te zien. Ja, dat zijn dus diverse kruiden. Er zit wat dille zit erin, wat kervel zit erin, wat bieslook. Eigenlijk gewoon een groene tuinkruiden kan je het bijna noemen. Ja. Weet je wat mij aan doet denken als ik het zo zie? Aan de Engelse vis en chips. Nou, daar hebben we ook wel een beetje aan gedacht inderdaad. Ja, dat ineens schiet me te binnen. Je hoort dat die crispy is. Ja. Extra om nog wat mee te doppen. Een extra dotje. Ja, en hierbij, dus de sauzen, die moet je altijd een beetje opeten met wat brood, hè? Dat is wel lekker. Dus we hebben ons brood van bakkerij Goossen uit Kloosterzanden. Dat is een mooi groot brood, zeg. Ja, dat maken ze speciaal voor ons. Lekkere grote broden, zodat wij lekker warm brood aan tafel kunnen brengen uiteraard. Dus we moeten het zelf alleen nog afbakken. Dus we bakken het eigenlijk half voor ons af. En dat past er perfect bij om lekker die yoghurt nog extra op te dippen. En, heerlijk. En die mayonaise. Ja, en dit is dan eigenlijk de krokante octopus. Nou, dat ziet er al lokkelijk uit. En hier hebben we dat brood van bakkerij Goossens. Ja, inderdaad. Speciaal bij dit gerecht. Waar begin ik nou mee? Ik denk dat het brood als laatste. Dat denk voor de ik laatste ook. Laat ik beginnen met jouw werk. Ja. Ik draai hem eventjes om hem wat toegankelijker te krijgen. Of zit er geen kop en staart aan? Nee, die kop die is er al afgehaald natuurlijk. Ja, het is niet net als bij het neusje van de zalm dat je dat als laatste moet doen. Nee. Octopus altijd een beetje, het is niet taaiig of zo, maar het heeft een beetje textuur. Krokant. Lekker. Alle twee de sauzen even proberen. Heerlijk, heerlijke combi. Dankjewel Thijs dat we mochten komen potten kijken bij jou. En heerlijk proeven. Graag gedaan. Dankjewel.